Voor de derde klassers van het Swingcollege is het vandaag themadag. Wij gaan kijken wat die themadag precies inhoudt. Wat houdt de themadag precies in? De themadag is georganiseerd door het Swingcollege. En wat ik begreep is dat er allerlei instanties komen en workshops aanbieden. En vandaar dat wij als Indigo hier ook zijn om een aantal workshops met betrekking tot verslaving en genotmiddelen te geven. En probeert u de kinderen iets bij te brengen? Ja, we proberen eens iets bij te brengen, maar we proberen ook het stukje bewustwording op gang te brengen. En wat wij voornamelijk willen, kijk, we willen niet met het vingertje omhoog van dat moet je niet doen, die genotmiddelen, want daar komen ze toch tegen op hun pad en dat is prima. Maar wat we willen is een stukje bewustwording van ja, wat zijn eigenlijk de risico's en waar begin ik aan en moet ik het eigenlijk wel doen, zo'n jointje bijvoorbeeld. En hoe probeert u ze dat duidelijk te maken? We proberen dat duidelijk te maken door eigenlijk ook wat feitenkennis over te brengen. En wat het leuke daarin is dat we ook wel een stukje interactie opzoeken en soms ook de ervaring van die leerlingen daar neerzetten. En bijvoorbeeld bij cannabis, een bad trip is dan een negatief effect. Ja, dat we het daar wel over gaan hebben en wat gebeurt er dan met je lichaam of je geest op dat moment. En vanuit die voorlichting kunnen mensen uiteindelijk keuzes maken van ga ik dat jointje wel roken of niet roken. En heeft u het gevoel dat de kinderen er iets aan hebben? Ja, ze hebben er wel wat aan. Ja, want ik vraag altijd aan het einde van heb je iets nieuws gehoord of ben je iets wijzer geworden of maakt het je keuze anders uiteindelijk? En sommigen zeggen inderdaad van ik heb wel nieuwe dingen gehoord of ik ga toch nog eens even goed nadenken of ik inderdaad dat jointje wel wil roken, ja of nee. Ja. Komt geluid uit? The river's flowing down the hill, birds are singing sweetly, trees are waving left to right, the sun is shining in the sky. Waar zijn jullie mee bezig? We zijn zo'n doos aan het spuiten zeg maar, naar kleur en keuze. En dan moeten we een foto maken en dan kom je erin staan. Dat is voor de opdracht dat je in de hoek staan. Vinden jullie het leuk zo'n themadag? Ja, het is wel leuk. En waarom vind je het leuk? Ja, creatief bezig zijn. Samen, je kan dingen samen doen, dus ja. Is het leuker dan gewoon lessen volgen? Ja. Waarom? Nou, hier ben je dus gewoon eigenlijk met iedereen samen bezig. En de klas doe je eigenlijk vrij weinig. En leer je er nog iets van? Dat is een hele goede vraag. Ja, je leert er wel wat van dat je mensen eigenlijk niet allemaal zo anders zijn. Anders, of gezegd. Niet aan de kant mag zetten. Wat vinden jullie van de themadag? Nou, ik vind het wel goed, want je krijgt veel meer informatie over dingen die je eigenlijk niet weet. En wat je gebruikt. En wat heb je vandaag al allemaal gedaan? Eigenlijk gewoon vragen gesteld en goed antwoord gekregen. Vind je de themadag leerzaam? Ja, dat is het zeker. En waarom? Nou, dat is omdat je heel veel dingen leert op een leukere manier dan eigenlijk gewoon in de klaslokalen.